binnen en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Saus bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goeie en welkom bij aflevering 24 van Net vergeten. Na de fusillade van Ron Riep praten we deze week met een man die al heel jong in de gaten hier dat de Tweede Wereldoorlog een wichtig stuk geschiedenis opleverde zou. Deze man, Jack Kooistra, ben op 24 maart 1930 in de Westerijn, is nu 63 jaar. Het is een actief man. Hij is voetbalskierstrjochter, sportjournalist en docht nou de rechtbankverslagen van het Fries Dagblad. Kooistra neemt hem zelfs een registrator van oorlogsgegevens. Hij had een omvangrijk archief waarin onder andere alle dierlijke slachtoffers uit de bezettingstijd beschreven staan. Kooistra had ook bij de graven identificatietjes zitten en een boek van zijn hand over de Friese Indië-slachtoffers luidt in conceptleer. Kooistra kreeg daardoor een landelijke bekendheid trots zijn meewerking aan een KRO en een RVU-televisieuitsturing. In die uitsturingen kwam een oorverzet van zijn werk met klam in de publiciteit. Het opsporen van oorlogsmisdadigers. De opsporing van Jacob Luitjens in Canada is in dit verband de meest bekende zaak. Trots zijn opsporingslust had dus gastverjoen al de bijnamen Frieske Simon Wiesenthal en Hunting Jack kregen. In deze aflevering van Net vergeten praten we over de motieven van Kooistra. Wat dreut hem om nou nog zo intensief dwanden te wijzen met het tietrek uit de geschiedenis? En wat dreut hem om nou nog mensen op te sporen die het misdieren plegen hebben die het krap al 50 jaar in binnen? Maar we praten ook over zaken die de eerdere afleveringen van dit programma onder water west hebben. Aflevering 24 van Net vergeten, joen dus oer en mij, Jacques Kooistra. Welkom, Jacques Kooistra. Die docht de trui uit nou ik begin met het programma. Daar zie je, daar jou de gelegenheid nog even daar. Wij moeten praten over zaken die in dit programma onder water west binnen. Maar ik wil eerst wat ik mocht dooshezen. Nog wat van die zelfs weten. Ben op 24 maart 1930. Toen was slechts op televisie bij de RVU. Prachtige documentaire. Gelijk uitstuurd met het voetbal. Dus misschien gaan protte mensen toch net jongen. Ondanks het feit dat er aan die wedstrijd helemaal niks weer. En daar zei je in die reportage van. Ik hier in de gaten dat hier iets wichtigs aan de hand wie werd wel letter meer met waar moesten. In die sfeer. Toen dacht ik van. Een jonkie van 12 jaar die gaat toch de boatje in. Die denkt dat soort dingen toch net. Nou, ik ga echt wel boaten, maar het punt is, ik ga altijd wat nog gewoon aan dingen die het wichtiger zijn dan dat boatje. Hè. Ik kom met 4 jaar al eens een schreeuwen. Dat kwam dat ik in de familie een squallenmaster hier en die had kennelijk wat emission. Ik had misschien echt een beetje meer intelligentie gewoon dan het gemiddelde dwarfjonkje. De dwarf van mezelf dan in dit verband wel te zeggen. En toen die oorlog uitbreekt. Toen hier ik voetbal in de gaten dat dit iets wie wat net elke dag badde. Want je wie hier op school wel leert wat een 80-jarige oorlog weer en een 10-daagse veldtocht en dat soort dingen. Maar echt wat een oorlog wie dat hier zit in de gaten. Dus toen die politieman bij in de klasse kwam en zei van jongens en meisjes het is oorlog. Toen dacht ik je moet bijwijzen. Want je barre aan zijn dingen die het misschien nooit wegbaren. Het kan ik best wel als het net al is, want hier is toch een zekere angst omdat het vliegtuigen oer geen jesten. En daar was hij van ja, je kunt ook doodraken, je kunt sneuvelen. Nou, dat zijn begrippen die dus nog nooit bijgebracht werden. Dus vandaar dat die interesse er eigenlijk kan. Ja, die interesse die is hield die bleu. Vanaf dat moment krijg ik de indruk, maar dat kan misschien een beetje overtrokken werden, dat het haast een obsessie worden is. Klopt dat? Nou, ik ga altijd echt belangstelling van namen houden. Vroeger betocht ik echt zelf namen. Daarnaast kook alle burgemeesters, ik kook alle presidenten van Europa. Het klinkt wat eigenwijs, maar het bier wel zo. Ik heb wat meer belangstelling voor de dingen rondom. Die het om je heen badden. Maar daarnaast dacht ik, ach, als dat net opschreeuwt, dan je het misschien verlengd. Want de meeste mensen die leven bij het kopje thee en bij het fietsje in die tijd. Liggen ze nog bij het potje bier en bij de auto leven. En misschien ook nog eens een keer bij het voetballen dat het zo uitkomt. Maar de gemiddelde mens had heel weinig interesse voor geschiedenis. Dat merk ik ook naar de provinciale bibliotheken naar het Rijksarchief te gaan.
Het is altijd het groepje wat ik dan neem, de happy few. En dus mensen die het interesse hebben van cultuur, van muziek, van kerken, religie, geschiedenis en dat soort zaken. Maar het is maar een heel eng groepje. De grote massa die wil dat net, of die kent dat net, of die zocht dat net. Als die maar eten en drinken op tafel had, nou dat materiële gedoe, dat had meer nooit zoveel skillen kent. Nee. Dus ik denk dat het daar ook een beetje leidt. Ja, maar zo'n oorlog is een heel specifiek ding. Werd mensen toch een ervaring misschien heel wel bij belutsen worden. Heeft toch zelf ervaring gewoon in een oorlog waar zoals ja, dat liet je net wel las? Nou ja, dat is wel wat, dat we eigenlijk op het eind van de oorlog, want toen is mijn broedersjonkje Piet Dantum de eerste eigenlijk een beetje per ongeluk, maar goed, hier is stonden dat ik een strijd naar hem neemt. Maar dat had het net west. Bij mij in de strijd wie een soldaat die het heel lang vermist was had. Die is gelukkig bij Bob Wetterkam. Maar daarnaast weer er in het dorp ook een man die het deserteerd is. Die heb ik later trouwens interviewd toen ik journalist was. En dan die uitersten, waarom had die ene vermist trekken en door liever Blauwjan dan Doojan weer. En de van Trogje, dat interesseerde me ook. Ook dat soort dingen had ik verslaan. Maar de interesse die is dus ontstaan door die geweldige lange listen van gesneuvelde militairen. Ik denk al de verschrikkelijkst dat er, en dan best 10 jaar oud alweer, dat er een idioot ergens in Berlijn is, hè, dat wie Hitler in feite, die te verzorgen had dat deze mensen rekken binnen. Dat kon ik eigenlijk net helemaal vertarren. En dat kon ik ook net kwijt. Als je nog haast al je praatgroepen en technische groepen en weet ik van wat voor groepen. Maar toen leefde het ware een jonkie in een isolement. Want een van 10 jaar, die hier niks te vertellen, als het 18 jaar was, dan moest het pas mij vertellen. Hè. Dus ik moest het van mezelf een beetje verwerken. Ik denk dat dat ook een element was dat het een beetje in de gaten houden moest. Ja. Oorlogsregistrator. Ja, dan zag ik het maar in. Zoals zelf. Ja. Wanneer ben je ermee begonnen? Ik toen 10 jaar weer. Ik denk zij iets van 16 Santje maaien. Dus een dag of, laat maar zeggen, een week na uit de oorlog uitbreid weer. Want toen kwamen die eerste overlijdensberichten binnen en die kwamen ook in de kranten staan. Het begon mij een stuk of 10 en een paar foto's van wat meisjes. En dat is met teruggaan. En ik ben altijd nog wat bewaarder geweest, als jonkje. Toen dacht ik, nou dit mag ik vastlezen. Ik had in een schriftskreun. Heel simpel, heel eenvoudig, eigenlijk een beetje qua jongensachtig om het samen uit te drukken. En dat is uitgegroeid tot wat ik nu heb. Maar gewoon echt met de intentie, je wist nooit hoe dit ooit nog eens een keer wichtig was voor een verdere geschiedenis, voor de volgende generatie. Hoe jong had ik op dat moment ik weer. Ja. Dus dat ik me steeds een beetje verder op was dan de gemiddelde jongen of de gemiddelde het gemiddelde famke uit de wedstrijd. Ja, zeker zeggen dat je het zien hier binnen in de wereld zomaar dwanden binnen. Dat bedoel ik te krijgen, maar zeggen je badje en dan nog. Ja, maar ik wou het toch wel, want ik ben altijd een sportman geweest. Ja, dat is echt, maar daarnaast had ik steeds altijd de wat gedreven impuls, de gedreven gedachte van dit wil ik net kwijtrijden. Ik wil dit vers lezen en wat er letter bad, dat showen dan wel, maar het moet verslezen worden. Ja. Ik vreeg die echt naar zaken uit de oorlog, met name omdat het al iets mooi maken had dat wij het een paar weken van in net via het overhoorn hebben. We hebben door praten met nabestaanden van slachtoffers. Een van de slachtoffers wie Jan Kaper uit Sint-Jabek. Hij wende in de Westhoek, ziet in Ekkerwaard onderdoek, ziet daar in het verzet. Klopt. Hij is op de dag van de bevrijding, 15 april 1944, nog deersketten. Ja. Dat is de oorlogsregistrator, maar net alleen dat dag haast dit voorval heel bewust mooi maken. Hè? Dat klopt. We zitten in een hervormde kerk in Ekkerwaard. En toen jij weer zitten en hier een geweldige explosie. Toen er munitie ween uit wat bast. Toen wisten we helemaal net wat dat weer, maar dat is dus later naar voren kwam. En terwijl dat we uit die kerkenwijk kwamen, waren er iedere keer sketten. En die kogels die ben ik bij mijn ouders en bij mijn beide broers losgegaan. En toen zagen we, ik weet niet meer precies hoe die wij heet, maar dat weer de achterwij, dat weet ik nog wel. Ben we bij een huis, scholen,
Want de Christel blijft toch in de gaten dat dit net een gewoon voorval weer. En toen hadden we niet een tik. Dat weer dus een waarschijnlijk een mitrailleur of een pistoolmitrailleur. En toen ben Jan Kaper en Harm Brouwer nog op pakwij 200-300 meter van ons deersketten. Daar staat nog echt een monumentje op die achterwij. En dat is eigenlijk puur militair, jongen, heel stomzinnig geweest. Want 2 Duitsers, die stutsen een ander omheen. Kaper en Brouwer erachterom, maar die gingen net in de gaten dat er een derde Duitser weer, die het achter die 12 verscholen zit. En hier voelen die Duitsers om en toen scherden ze die beide jongens neer. Ja. Dus zoals ik zeg, het is op 200 meter afstand van, net alleen van mij, maar van uw gezin dus, als het ware bad. Ja, doet het bad weer? Wat die niet doet? Wist dat nog? Jawel, we gaan heel stiekem om het hoekje jongen. En toen zeggen we een paar mensen voor te nemen, dat ben die mof van West. Maar op dat moment wist net waar de deerscherden weer, dat juist dan letter. Op dat moment wist ik ook net waar het Jan Kaper, hoe wilde ik Jan Kaper willen jongen, dat is weer een zwart baasje. En ik weet altijd nog het politieman weer, en dat weet ik, omdat ik zelf uit een illegaal nest kom, dus ik hier dat wel eens een keer bij u thuis nemen, want hier ziet onder een schoolnaam, en ik meende dat zijn schoolnaam met Jan weer, maar dat... Blonde Jan. Blonde, ja precies. Nou, ik wist dat het zei iets weer. Dus daar ga ik ze thuis wel eens over praten, net. Maar voor de rest koe ik die hele Jan Kaper net. Ik koe haar een Brouwer wel, die ben in de wedstrijd, dus die ga ik wel kennen. Ja. Goed, dat is dan zoiets vast zelf dus heel bewust mooi maken haast. Ja. Maar dat had gek genoeg toen net zo volle indruk op me maken. Dat kist net verkleden, omdat je net begrijpt wat er op dat moment bad is. Letter jest dat alle jaar. Ik ga die jongens echt net lezen, jongen. Maar wil mij maken dat ze deersketten binnen. Ja. Goed, de oorlog is oorroen, hè? En nou, daar heeft inmiddels al mooi wat materiaal, want die overlijdensberichten die komen vanzelfs geen meer terug. Dan registreert het al jaar. Is er nou direct na de oorlog begonnen maar dat voor te zetten, toch dat op te pakken? Ik moet eigenlijk dan nog even een tussenfase nemen. 15 augustus 1942 ben de 5 gijzelaars deersketten in Sint-Michielsgestel. Robert van Baalde en baron Schimmelpenninck van der Ooyen, Ruys en die groep. En daar ben ik eigenlijk allerhelligste lulk even aan. Want het deersketten van een gijzelaar, dat vind ik een van de meest laffe vormen van misdieren. Een gijzelaar die wordt misbruikt in feite. En toen dacht ik, hoe kan je erbij komen om onschuldige mensen neer te zetten? Dus die 5 mensen die fuseerd binnen, die ga ik echt verslaan. En toen zei ik iedere keer in de krant dat er steeds meer mensen neerzetten waren. Dus nu kom ik even op die vraag. Op het eind van de oorlog, hier roeg wij 43.000 noteerd. Ik weet net precies meer hoeveel. Ik denk wel dat meer dan 4.000 was dat. Maar er zit een ek tussen trouw, mensen die bij bombardement nam kan winnen. En dat stier ik dan in de krant en ik kreeg op laatst in de gaten dat als laatste overleden door een noodlottig ongeval dat er wat mij aan de hand weer. Boven dat zei ik in de publicaties, in de eenheidsworst van de Nederlandse media, regelmatig hele grote listen met mensen die fuseerd werden. Mijn namen en taalnamen en geboortedatum enzovoort. Geboorteplak en wat ze wennen, een beroep. Dus hier is al een geweldige, een geweldig archief, zonder dat het de bedoeling is dat het een archiefmeisje was. Toen kwam na de oorlog de vermissingen en de overlijdensberichten en toen groeide het uit. En toen ben ik eigenlijk begonnen te zieken in archieven, Stikken van de Rede Kruis en Oorlogsgravenstichting, die kwam in 1947, daar heb ik nog eens een keer 14 dagen werken. Wat gegevens uitwisseld enzovoort. En toen ben ik ook begonnen met kranten in Nederland aan te snuipen. Dat deed ik dan in de vakantietijd, want ik studeerde toen ook nog. Dus dat ik, laat ik maar zeggen, 4 of 6 weken vakantie hier, dan zie ik gegarandeerd mooi waar, dus geen mooi waar, net ontstaan, maar in een archief. Snap je? En daar ben ik zeer consequent in en ik zeer volhardend. Dus als ik mijn vakantie erop zet neer, dan hier ik bij wijze van spreken met 12, 13 oorlogsslachtoffers. En dan ben ik volle gelukkiger dan de mensen die de 4 weken in de Sinderlijn hier. Ja. Ontnota is het dus puur een kwestie van registratie. Ja. Dat wie het doel? Of dat wie voor jezelf nog iets van, ik maak er nog wat mooi? Nee, dat wie het oorspronkelijke doel.
op het moment dat ik begon weer, toen was er nog geen oorlogsgravenstichting. En die is pas in 40 in het leven erop. Dus ik was eigenlijk de eerste particuliere oorlogsgravenstichting. Zo kun je dat eigenlijk wel nemen. Maar toen het officiële instituut in het leven erop moest, toen hier ik eigenlijk een heel andere functie. Toen dacht ik moet een heel andere vorm van statuut zieken, like wat zij had. Want zij zochten alleen de mensen die het in en door het verzet om kan winnen. En ik zocht alles. Dus ik mensen die het aan de Duitse kant vochten in SS'ers, landwachters, NSKK en dat soort mensen. En daar heb ik zo'n 5000 van, dacht ik, die het sneuveld binnen. Of liquideerd binnen. Dus mijn doelstelling wie toen eigenlijk heel oors. En toen we nog even verder winnen, dacht ik, nou wil ik weten wie die mensen vermoorden hebben. Of de eerste keer, nou, van ze vieren dat nog niet te zien is. En dan komt het op het punt van het ziekje van mensen die misdieren pleegd hebben, die dan executies deelnamen hebben, die het mensen mishandeld hebben, die het razzia's pleegd hebben, enzovoort, enzovoort. Ja. Dus dat is eigenlijk daar nuutvloeisel Dat is van. nu het vloeisel dus, hè? Dat Ja. begint maar de slachtoffers. Ja, En op een bepaald moment Ja. denkt voor jezelf, ja, maar dan wil ik weten waar het aan die gaat. precies. Dat lijkt het me een stuk moeilijker. Ja, die heeft al een prachtig hulpmiddel. En dat wie de publicatie in, nou let ik dan maar zeggen, in dit geval nog de provinciale pers. Maar omdat ik naar krantenbureaus te gaan, het Nieuwsblad van het Noorden en de Graafschapsbode in Doetinchem, dat weer toen nog een blad wat 2 keer in de week kwam. Tubantia in Hengelo. En dat deed ik dan in de vakantietijd. Kreeg ik ook een prachtig mooi beeld van de oorlogsmisdadigers uit het eerste, het westen en het zuiden van het land. Dus dan kreeg je een heel oerzicht dan als het eigenlijk beoogd is, want ik dacht hier nog beginnen met Friesland. Maar dat groeide langzamerhand uit. En op den duur is het internationaal wel. Omdat ik in buitenlandse archieven wat ziek is en vaak wat materiaal kreeg van mensen die het dachten, hé, dat jonkje van een jaar of 18 jaar, want dat weet ik toen inmiddels al, die dacht er wat meer mee dan dat wie dachten. Ja? En zodoende is dat op die manier ook weer uitgegroeid. Dus aan de hand van de eerste publicaties in de kranten, hier is al eigenlijk een heel stuk registratie. Ja, ja. Ik bij het ziekenhuis de dierders, zeg maar. Ja. Wie het voor mij nog net meer dan registreren? Toen al, ja. Ik leid het al hier op kaart vast. Ik zette daar de namen, de voornamen, geboortedatum, geboorteplak, voor zover ik erachter kom, koewetse wennen hier. En ik noteerde ook welke rechtbank, of eigenlijk weer het een bijzondere kamer van een gerechtshof, bijzonder gerechtshof, of een tribunaal, die straf opleiden hier. Of dat ze vrij laten winnen, want hier is ook een hele grote mensen die het alleen nog lid van de NSB en die het verder niks dienen, die het kwart na de bevrijding alweer op vrije voeten waren. En dat was geregistreerd. Dus toen kreeg je eigenlijk een compleet beeld van de NSB, ik het samen zeggen, en onverwante organisaties. Ja. Dat levert, denk ik, in kwart koffietijd een gigantische aantal namen op. Hè? Ja. Heeft dat direct heel goed rubriceerd voor jezelf, dus waarom vind ik ook. Ja, Want op de televisie hebben die een archief, jongen. Dat is natuurlijk gigantisch wat er staat. Oh, naam, hoeveel is nou? Hoeveel naam? Ik maak even een gok, maar ik praat altijd in 10.000. Ja, het klinkt wat eigenwijs, maar ik denk 150.000 Nederlandse oorlogsslachtoffers. Daar zit ook het Aziatische gedeelte bij. Dan heb ik alle geallieerden, behalve de Amerikanen, maar er zitten dus ook Polen, bij Tsjechen, Roemenen, Italianen. Dat zijn mensen die het in de geallieerde dienst vochten, Belgen net de 14, van de Witte Brigade bijvoorbeeld. Dan, en maar strijken niet dat ik zo'n 50.000 binnen. Dan ben ik op 200.000. ja, en dan had ik zo'n 5.000 gesneuvelde SS'ers, landwachters en dat soort volk. En dan had ik letter, ook nog Indonesië bij die in de periode 47 tot 1950, dat ben er exact zo'n 1451. Toen had ik Nieuw-Guinea en Korea er ook nog even bij die, en dan dat ben een paar 100 mijnen, 123 in Korea en ik geloof van 24 dan in het eerste 200 in Nieuw-Guinea.
Dus je moest er maar op rekenen dat er zo'n 250.000 mensen in totaal zo'n beetje lezen. En die haast Oh, van, want er ben ik nog 54.000 Duitsers bij. Waarvan 23.000 in Nederlands Nederland binnen. ongelooflijk. En die haast al jaar keurig gerubriceerd. Ja, je kan het zo alfabetisch oppakken. Er komt nog één ding bij, de 150.000 Nederlandse oorlogsslachtoffers, ga ik al niet met de hand schreeuwen. Daar worden we nog niet getikt. Ik ga altijd zijn, ik wil het eeuwige leven hier. En dan ik nog 3 keer, dan koek de meesten een beetje verder doen. Dit is aflevering 24 van Net Verjitten. We praten hier met Jacques Kooistra. En die heeft hem zelfs oorlogsregistrator. Nou, maar we krijgen de aantal niet. Dat is een titel die hem zeker onmeerde mij. We praten straks nog verder over de algemeenheid van zijn werk en zijn zaken die hij bij de eind had. Maar ik wil toch een aantal zaken eruit pikken die het in uitsturingen van Net Verjitten onder waterwest binnen. Het kan misschien nog wat tajekje onder zaken die wij nog net behandeld hebben. Dan kom ik, heeft het al zijn, NSB'ers, dat is een groot archief van. Dominee Schut, predikant in Schingen, letterlijk burgemeester van Snits. Die meneer Schut, dat wie wat je nemen kon, een vooraanman van de NSB, hè? Ja, het wie een zeer fanatiek mens. Ik heb ooit van deze man dat er zelfs tijdens een reden, als een preek, hoe het maar nemen was, in de Prinsentuin ook zijn had dat hij vanuit de Bijbel de NSB verdedigen kon. En dat is een element wat ik nog nooit eerder heb. Want ik meende altijd dat de NSB'ers zich zogenaamd Gottesgläubig opstellen. Dus godgelovig, om dat even in verschrikkelijk Nederlands om te zetten. Mij horen worden, ze verzetten zich tot op zekere hichtheid in alles wat met religie te maken heeft. Want eigenlijk wie mustert hun godheid. Maar het paradoxale is dat in diezelfde groepering een hele prutte mensen daaruit naar de SS staat binnen en naar het NSKK, omdat ze in het bolsjewisme vechten moesten. En ik denk dat deze dominee Schut daar heel handig gebruik van maken had. En gewoon op het sentiment, het religieuze sentiment speel je. Dus verkondig je vanuit de Bijbel dat die NSB goed weer en dat Hitler ook goed weer. En van daaruit proberen volk te krijgen voor de kanonnen van Hitler. Of meewerking om verkeerde elementen, subversieve elementen en extremisten en misdadigers op te sporen. Want als het net bij de NSB is, is het misdieriger. Ja. Daar kan het een beetje op delen. Ja. De Schut had wat dat betreft sympathie goed skeervaren. Ja, maar hij zelfs ook wel aannemen dat hij dat van de kansel in Schingen roppen had. Hè? Hees waarschijnlijk, ik heb nog niet, maar hees waarschijnlijk zal dat wel die in. Ja. Hij is echt direct betrokken geweest, schuldig geweest aan fusiëring van Noordermegen, hè? Ja, hij had meestal verred. Trojon, zoals ik zei, hij weer geweldig fanatiek. Zo goed dat ik uit de rapporten jongen had, jongen dat gewoon om bij de SD. Pak die maar op en zorg je maar dat die van de loop komt. Want dat is een figuur die we net langer handhaven kunnen in onze maatschappij, in onze nieuwe orde maatschappij. Dus wat dat betreft had er een hele mineraal spelen. En hij had zeker een mineraal spelen bij de april-meistaking van 1943. Toen had het er onder andere verzorgen dat een zekere Bouke de Vries, dat wie een malkrieder had, me goed heug. Ik de eerste is, deze man die zal dus 9 weken weer betocht worden. Dat zei eigenlijk wel iets over de verschrikkelijke verlijnen
eigenlijk wat duivelse inslag van deze man. Ondanks dat de predikant weer. Ja, hij is op 2 mei 1941 burgemeester van Snits worden. Ja, klopt. Dan mag je aannemen dat hij in die functie nog meer invloed hier op het hele systeem. Hè? Ja, maar dat blijkt al uit het feit dat er sabbatiet in de oorlog tot burgemeester beneemd is. Je er ben een aantal mensen pas in 43, 44 en sommigen zelfs in 44 beneemd. Nou, dat zijn natuurlijk net de allerslimsten, echt net de allerbeste en de meest intelligente. Maar deze Schut, dat wie een vertegenwoordiger van de intelligentia. En daar had de bezetter verrekte handig op inspelen. Om mensen te benemen die het in het sociaal-maatschappelijk leven een veronderstelde functie hebben. En een dominee hier dat zeker. Een pastoor en een dominee, vooral op een dorp en in een Lieds plakje, want Snits weer toen nog vol iets zoals het nou is, die drukten hun stempel op een bepaald plak. Hè. Dominee zei het, dus zal het wel weer wezen. Hè. De pastoor zei het, nou dan mag je ondernemen dat het weer is. Ja. Hè, vanuit die houding. Zeker in die tijd. Hè? Ja, en in die autoriteiten. Ja, precies. Ja. En de notaris wie baas op het dorp. Ja. Nou, let ik maar zeggen, de notabelen. En daar jij er hierbij. Ja. Wat is er met dominee Schut gebeurd na de oorlog? Hij had, naar mijn smaak helaas, net de koel gekregen die er meer als verzinnen hier. Hij had voorwest. En toen is er veroordeeld. Nee, dit is een eerst kindje van 8 jaar. En om mysterieuze redenen had ze hem toen eens een keer weer vrijlaten. Later had ze hem weer arresteerd. Had een kortje weer in voorarrest zitten. En toen is er net helemaal veroordeeld. Toen had ze maar weer op vrije voet laten. Dus mijn oren werden hier is op een geweldige manier de dans ontsprong. Ja. En dat is eigenlijk oorlichting West letter van mij om achter dit soort mensen om te jagen. Ja, want wij hebben hier in een ooruitsturing, pratend oor Ben van NSB'ers, gewoon mevrouw Sus Wassenaar. Die had iets in mijn naam, daarvoor nog een oorplak. Die heeft een boek geschreven, die is Ben van NSB'er, had er toch verschrikkelijke problemen van ondervonden. En haar huid weer dus NSB'er. Die man had geen mens kweer, die wie alleen nog lid van NSB, verder, je kunt zeggen, een maaiherinner. Ja. Die man had 3 jaar vers zitten na de oorlog. En dat hij dat aanzet zien, wat zo'n Schut, die een veromstende rol, zoals dat ik zo spelen had, dan is er toch iets wezenlijks misgegaan, maar die berechting van die mensen zo niet zeggen. Daar heb ik altijd verschrikkelijke grote moeite mee gehad. Van lezingen van de Rotary en voor middelbare scholieren en voor voormalige verzetsmensen, militairen, had ik dat ook altijd verkondigen. De gewone NSB'er, dat weer voor mij niks meer en niks minder als wat je joert aan de een lid van de PvdA of het CDA of GroenLinks wezen kan. Want het wie een gelegaliseerde partij. Misschien kan er al je wat aankwakken, maar ook die partij van Janmaat en van Glimmerveen, dat zijn gelegaliseerde partijen. Dus puur democratisch. En daarom heb ik het altijd fout vonden dat ze de gewone NSB'er ook oppakt hebben. Behalve de man die het verrierd pleegt had. Maar ik praat over het lidmaatschap van NSB. Ja, dat wie net onder waarder in dit geval. Precies. Hij wie lid, meer net. Juist. Nou, dan zeg ik, dan hier ze hem gewoon herinneren maken. Die meneer werd we dus kijk toe praten. Maar deze Schut, die heeft je in de moeder maken. Die had te verzorgen dat oren deernekken ben. Die had verrierd pleegd. En wijlen koningin Wilhelmina, die had destijds bij de regering in ballingschap in Londen zijn. Dat ze aanrekenen is zo'n stik voor stik met iedereen die zich bijzonder hier aan oorlogsmisdaden. Nou, dat is geen reet, maar dat is geen bliksem van te lanen kan. En daar ga ik me altijd geweldig aan ergeren. De slachtoffers, die bleven oer, en daar is ook echt een mevrouw van. Dat is ook tot op zekerheid de slachtoffer, want die is wel bescheiden. Maar ook NSB'ers kunnen onder slachtoffers werden. Hoe ze het net bij mij eerst te wijzen, maar objectief, jongen, is dat gewoon zo. Maar dan hier verhaal is geweest. Een figuur liekes Schut en consorten nou eigenlijk net meer Libië matten, of toen net meer Libië matten. Nee. Die hier nooit eens van het gerucht komen matten, die hier voort met zijn moorden zetten matten. Dan kun je zeggen, ja, oog om oog, tand om tand, dat we in die situatie hoogstwaarschijnlijk de wens van het hele volk was. Alleen nog dat overgevoelige Calvinistische het van Nederland, dat had we de verschrikkelijke mantel der liefde erop leggen. Daar had ik geweldige moeite mee.
Ik ben zelf enorm christelijk opvoed, maar daar ga ik altijd doorheen geprikt. Er wist er nog lul komt trouwens. Daar wil ik, ja, daar kan ik me nog gewoon ergeren. Ja. Altijd 7 maal vergeven. En dan zeg ik nog, verdomme, daar is niks meer te vieren. Doe maar toch je mijleen ha bij dit soort figuren. Niks psychiatrische rapportage. Niks verzachtende omstandigheden. Ze gaan mensen neermaken en er is beloofd, er zal wraak voorkomen en dat is nooit bad. Nee. Inderdaad, daar kan ik me soms nog goed pinnig hoe meidje. Maar die wel neem, stap ik oer op een orenman voor ons die NSB'er. Hij is burgemeester West van de gemeente Benamerdiel, Gerben de Jong. Ik ben op 28 juni 1890 in de gegevens die ik nou op Goes Comité archief, dus daar zal ik zelf net mij wel herinneren dat ik er ook bij zezen. Had ik, de naam Gerben de Jong is hier vaak vallen in deze afleveringen van Net Vierde. Oh, dat wist ik niet. Dan ik toch van een plotte mensen zei, nou goed, hij wie NSB'er. Hij stierde zo aan de verkeerde kant. Ja. En toch weer het een aardige man. Nou, daar komt nou op het punt wat ik zuiver krijg al zei. Ik ga een hele prutte NSB'ers meemaken. Die het volle beter winnen. En ik hoop net dat ik er in mij beledigen, want dat is de bedoeling net, dan een hele prutte mensen die het zich zogenaamd christelijk nemen. Snap je wat ik bedoel? Het gaat me er net om dat een NSB'er beter is dan iemand die het gereformeerd of christelijk gereformeerd is hervormd of dobicint is. Maar er werd altijd gezegd, dat is een vieze NSB'er geweest en die man had dit en die man had dat die. Nee, die NSB'er, die koe, ik werd puur objectief, jongen, wel 100 keer beter wezen als die man die het zich christelijk neemde. Ja, dat kon wel een fariseer wezen. Ja. Ja. En dat is echt een punt, werd ik me echt nog wel eens leuk om mensen kennen. Die zeiden, ja, maar dat is een band van een NSB'er, wat was dat nog mee? Dan zeg ik, nou, en dan die van die PvdA dan, en die van GroenLinks, want dan komt het in die politieke situatie van extreem rechts, extreem links. En dat vind ik een hele gevaarlijke ontwikkeling. Dus ik kan me best voorstellen dat een hele grote mensen zijn, nou die de Jong die zal, ondanks dat de verjongen weer van wapen, want die heeft een vuurwapen hier een machtiging voor, ondanks dat er lid weer van verschillende mantelorganisaties van NSB, een hele grote goeie had van deze gemeente. Ja, maar toch weer het wel een mannetje in die organisatie. Ik bedoel, Ja, die ideeën, als je praat over skut, dan komt ze bij de notabelen. Dan Precies. kun je zo'n Gerben de Jong, dan had ik 10 verhaal, had ik lees was toch daar nog weer over op. Toch daar echt daar rekken niet. Ja, maar in die tijd wie een wethouder, een notabele. Hè? Ja, dat bedoel ik. Ja, toch Jote Dij hoeft een wethouder bij mij net in zijn notabele te wezen. Dat kan qua jongen wezen, want dat ik net weet in de politiek show, dan kan iedereen dat wezen. Maar in die jaren, in die omstandigheden, wie een wethouder een persoonlijkheid. Ja, precies. En hij had een Schotse waarnemend burgemeester geweest. Precies, en hij werd waarnemend burgemeester. Ja. Omdat hij NSB'er is. Precies. En dat is Oh, natuurlijk. die wil het waarschijnlijk ook nooit Dan waar. wie dit nooit winnen. Nee. Nee. Die had ik maar een week of 6, dacht ik, burgemeester geweest. 6 zo'n week. Je staat in februari. Ja, 24 februari ja, 44. Dus dat on april, ja, ik denk van een week of 6 had er. Wat is er met Gerben de Jong gebeurd, wist dat? Ja, die had voor het tribunaal in Jarreveen terugstaan. En die had 4 weer internering gekregen. Dat is bad op 31 maart 1947. En verbeurdverklaring van 2000 goeden. En dat klinkt een beetje min, maar in die jaren werd 2000 goeden natuurlijk een enorm vermogen. En dan kwam de gebroekelijke straf erbij. Zien hier ontzezing uit de actieve en de passieve kiesrecht, dus dat betekent dat er zelf net kiezen mocht en ik net zelf een stem op hem uitgebracht worden mocht. Nee. Hey, net weer in een politiek ambt. Ja, als dat nou eens zoals Jost, dat is een reële straf voor deze man geweest? Ja, hier ga ik net zo volle moeite mee. Nee, dat is er merkelijk rustiger onder. Maar Ja, deze man die leidt in geen enkele verhouding tot de figuur die we zo krijgt hadden. Ik heb bij de zaak de Jong echt net aspecten van wat ik van Cesar ken. Nou, dit is zo'n grote mispunt geweest, dit zie ik geen morgen man. Nee. Dit is een man die het bij de gewone NSB West had. Wat bij de mantelorganisaties, kringleider, dacht ik, landstand. Nou, dat is weer gebruikelijk. Ik denk dat de man boer had van oorsprong. Ja. Zo goed dat ik uit het dossier weet. Nou,
wat let dan zo'n figuur? Want ik ga een cijfer van Menaldo medeel en ik meende dat in totaal, nou ik meende zo'n iets van 100 en zo, nee het beeld hier 100 en zo. En de gemeente Menaldo medeel die hier zou wat van 140 geregistreerde NSB'ers, die hadden je een proces verbaal krijgen. Maar ik kan me nauwelijks uit de gemeente Menaldo medeel figuren herinneren die het echt zeer opscorende dingen die hadden. Nee. En de gewoon lid was van NSB, maar dat moest ik net vergeten. In de 30 jaren, toen stoorde het van de jaarmoer, de crisis, nou ik had zelf jongen, ik had thuis net zo volle jaarmoer kind, gelukkig, maar ik had wel om je heen jongen. Nou, mensen die zochten daar een figuur in de vorm van Mussert en nog een paar oren, Woudenberg enzovoort, die zeiden hun werk, wat meer materiële welstand en misschien echt nog wat continuïteit van het werk. Wat doe je dan? Doe je eens een partij. Want als toen je hoort today, zei mensen, je krijgt van mij elke week een potje bier en je krijgt een slof sigaretten en 25 liter benzine, dan garandeer ik dat je de grootste partij van Nederland achter die jongen krijgt. Dat is gewoon zo. Nou, zo wie dat met de NSB ook. Als diezelfde Janmaat, je hoort today, er verzwargen kan dat het gros van de bijstandstrekkers een hegere uitkering kregen, dan vlogen ze alle naar die man toe. Want dan komt het materiële aspect nog wat en dat wie bij die NSB in die tijd ook zo. Dit is net 4e aflevering 24. We praten hier met Jacques Kooistra. Binnen in de West-Rijn is nou 63 hier. Wennet in Ljout is oorlogsregistrator. En hebben we krijgen wat voor gegevens hij had. En soms bij je beslissen om iets langer door te litten dan je oorspronkelijk plant hadden. Dat doen wij nou. We gaan terug met deze uitsturing ooit jaar achten. Omdat er toch een aantal zaken binnen die wij pervast met Jacques Kooistra tropraten willen. Een van die dingen is, Jacques Kooistra, de kwestie Franciscus Adrianus Mission, Frans Mulder. Een verrierder, Lalle Rondaan, is onder oren terechtgesteld en ter deer veroordeeld troch zijn verrier. Hij had de verzetsgroep van Bruinsma uit Sijsbjerm, die het vestigen wie op Ljoukema staat in Sijsbjerm, ja, gewoon verred. Hij had hem daar inkrongen in die verzetsgroep, is waarom gegaan en kwam waarom maar de Duitsers. Daar zijn een aantal slachtoffers bij vallen, waaronder dus Lalle Rondaan. We hebben dat wijdelijk bepraten in een van deze afleveringen van Net Verjitten. Frans Mission, wij zijn benijd naar wat er met deze man Bart is. Hoe hij verder gegaan is. Daar heeft gegevens van hem. Ja, nou hij had terjochtstien voor het bijzonder gerechtshof. En dat was in mei van 48. En toen had de advocaat-fiscaal, de letter officier van justitie, meester Gerard Nubé, levenslang tjen hem eerst. Maar het gekke weer dat die zaak letter onhouden is, omdat een tweetal psychiaters rapportage over hem uitbrengen moesten. 12 van hun zijn, de man is helemaal normaal. En nummer 2 die had zijn dat er in lichte mate verminderd te rekken bij weer. Het eind van het liedje is wel west dat Frans Mission geen levenslang kregen had, maar op jaren steld is en nou eigenlijk op zeer korte termijn weer in vrijheid kwam is. Dat is wel een van die gevallen, we hebben ze krijgt ook al even doorgaan, die het volledig misplaatst werden, want ik deze man hier de koel wil hebben. Maar ik denk dat het bijzonder gerechtshof het net oondwast had om deze man levenslang te gaan of de doodstraf op basis van dat ene wrakke psychiatrische rapport. Want de psychiater in het algemeen, die beschot het vakmatig van uit zijn discipline. Dat wil dus net zeggen dat het altijd gelijk had, want het intuïtieve gevoel van een normaal meisje, dat kan vaak veel sterker zijn dan de wetenschappelijke weerde van een arts. Hoe gek dat klinkt, maar dat is gewoon praktiek.
Dus ik denk dat vanuit die visie het Hof hem een hele milde strafopleiding had en dat Hoge Raad, of de Bijzondere Raad van Cassatie zijn had, milderde die straf maar op basis van gratie en op basis van die wrakke psychiatrische rapportage, want ik neem dat maar wrak. En Frans had een periode zitten en is toen weer vreden. Ja, dus het is... Had een kantoorbaan gekregen. En zo goed dat ik weet, in de letter wij naar Nijmegen verhuizen. Je had nog één keer in Friesland geweest en dat verhaal is toch wel bekend. Dat er nog eens een keer in Sijsberen geweest had. Wat er letter keert is, weet ik net. Ik moet ook eerlijk wijzen dat ik verder net naar hem zocht. Net omdat het me niet interesseerde, maar ik heb heel vaak de gedachte van, de vent is me niet in het werk om hem op te zieken. Maar het al een deel naar te zien. Ja, dat weet ik wel, maar ik hier toen nog wat zwiddere klanten die het nog volle meer deden op hun geweten in. Maar toen ik dit dossier van hem in deze dagen weer even tronnam, toen dacht ik, ja, die heb ik toch echt even hamad. En ik zal het toch nog eens even achterom, want ik nee, onleiding van deze uitsturing dacht ik hier eigenlijk even het adres van deze man vrij, maar ik ga echt gerucht niet dat de man ontstoken is. Ja, die geruchten hebben wij ook net, maar Ja. wij hebben het net bevestigd gekregen. Maar ik zei, Nee, maar dat zou ik eventueel wel even nijloeken kennen. Maar zo goed dat ik weet, en dit is echt een gerucht uit een hele betrouwbare bron, zou de man net meer libje. nee. Maar dit is toch echt een voorbeeld van ja, hoe er maar straffen omgangen werden. En ja, nou snap ik wel, door bist er jochtbankverslag jou, dus dan krijgt in die duistere werk de maatje maar al die verdachten die maar een psychiatrisch rapport aankomen, die willen het echt net van de tafel smieten, maar in deze omstandigheden, dat sprake is van koelbloedig verrier. Het enige wat ik er nog uit heli ken is van ja, Frans Mission, waar het om jou omschreven als een fantast. Een man die het mooie verhaal maakt, de weerhiet denk ik vaak net helemaal verteld worden, maar die het mooi vertellen kon. Dus in die zin kun je zeggen van ja, er schiet een stekje los, om het maar populair te zeggen. Ja. Maar er is toch wel heel bewust verrier gepleegd op die groep van Bruinsma. Die oerval, maar die mensen, het gevolg, het oppakken van Lolle Rondaan, dat had de man de deerkast uiteindelijk. En dan zo'n straf, daar kun je ik neem dit malafide rechtspleging. En dat ik ben er ook nooit over onvallen, want iedereen jouwt de tas, zelfs mensen uit de rechterlijke macht. Maar er komen natuurlijk in die periode een paar zaken onder waar er werd een hele pertinent onttocht. Als je de economische opbouw, de wederopbouw hier te doen. Mensen moeten wel eens een keer van die oorlog houden. Dat moeten ze wel vergeten. We hebben echt het probleem Nederlands-Indië. Daar moesten alle jaar oorlogsvrijwilligers en tjensplichtigen naar het voormalige Nederlands-Indië. Daar brutst de eerste politionele actie uit in Jantje 47. Dus dat vertrouwen eigenlijk dit soort zaken. Boven dat kwam de communedelicten weer onder water en dat betreft dus diefstal, inbraak, verkrachting, moord, doodslag. Hoewel net in die mate liggen dat het jotendij is. Maar de rechterlijke macht die weer net meer bekwaam om dit alle jaar te verwerken. Ik denk dat dat een wichtige rol mee spelen had. En boven dat zien we roegen wij 100.000 mensen die het nog veroordeeld werden. Maar mensen konden de dossiers net verwerken. Er waren geen bureaus genoeg, er was geen papier, er waren geen padleden, want ze kunnen al niet meer paddelen. Er waren geen pen, typemachine waren er net, want als die dingen soms gesten, dan schrik je van. Als dat aanzet, zijn de dijstige tijd. Dus op basis van al die soort zaken is het wel begrijpelijk dat men zijn het alsjeblieft voort met die mensen, jij ze maar voort en stuur ze maar in huis. En er is op een schandalige wijze misbruik van maken. In plaats dat keiharde mensen, liekes meester De Saaier en deze meneer nu B en nog een aantal openbare aanklagers en de Monchi, dat die zijn haar van, zet ze onmiddellijk met zijn moeder en dan ben we er van, ik ga van de Rotary eens een keer zijn. De goedkeepste manier om van deze mensen aan te rijden, dat we een hele eenvoudige koel en dat naar de duur weer, dan weer er altijd wel een touwslager die het best een touw hier. En doen er helemaal net een hege been voor, want ze bungelen hier lang en heel gelukkig van de Nederlandse gemeenschap. Ja, dat klinkt wat hut en wat wreed, maar dan moest wel denken vanuit die tijd. Hè, de wraakgedachte,
die overheerste, jood het dij, dan wordt het alweer wetenschappelijk ontleed. Ja, ik denk trouwens net dat het in die tijd net goed is om je leren te leren door de wraken dachten. Nee, maar Het dat moet wie wel op basis, verbonden. het moet wel op basis van Eerlijke van rechtspraak. zaken en eerlijke rechtspraak. Ja, Want akkoord. dat wist wat die krijgt, Ja. dus Tjen, die Duitsers gewoon hebben en Precies. die dat al eerst zonder die. Precies. Nee, maar via het net dat die regering in ballingschap, wat ik correct ook al zei, en wijlen koningin Juliana, dat net eens in gerechte straf ontrennen zo. Nou, ik denk, sorry, ik hoop net dat ik majesteitskennis pleeg, maar ik denk, wie, wat hast u daar alle jij beluisterd doe, best een wie met die praat. Want ze had dat net weer met ze kennen. Nee. Duidelijk, die nu Begreep je? Ja, begreep hem. Goed, ik mag toch naar de oorzaak die dus verschrikkelijk dwande houden het vliegen weken oorlang de fusillade bij Dronriep. Nou goed, heel kwart het verhaal. Alle mensen worden fusilleerd, er worden 13 gefusilleerd. Maar die twee die leven één buiten beschouwing, omdat dat mensen weer dit maar de Duitsers hulden. Alle mensen Oetske van Dijk en Ducano. in Ducano, dokter Brouwer. Precies. Ja. Die, daar heb ik geen monument voor opgejocht uiteraard. Nee. Nou goed, die mensen zijn fusilleerd bij de Bregen bij de Riepvliegen. Wie ik verteld, naar aanleiding van een sabotage daar. Trein uit de rails, 15 meter rails eruit, trein eruit. En ja, min of meer willekeurige mensen werden uit de veenzenis hellen en die werden daar fusilleerd. Iemand had het overleven, dat is echt bekend, Gerard de Jong. Waar ik nou in geïnteresseerd ben, binnen de mensen die dat dus op hun geweten hebben. Dat wien, voor de goede waarde, Duitsers en Belgen. Belgische Rexisten. Ja, de Rexisten kent ongeveer vergelijken met de Nederlandse landwacht. De Nederlandse landwacht die heb ik altijd het uitschat neemt van uw maatschappij. En hetzelfde kan je van Rexisten. Die Rexisten zijn trouwens nog niet beetje feller dan de gemiddelde Nederlandse landwachten. Mijn indruk, om daar eerst even op in te gaan, is dat het een soort normaloze troep weer die Rexisten. Of je dat net goed benieuwd? Oh, daar zit wel wat in. Dat weer net alleen een gemeente van bevel is bevel, maar die gaan echt uit eigen beweging los. De Hollander en Keil, Jozef Keil en de Bond en Peskens en al dat soort lui, die scheppen er gewoon een genoegen in om orenmeesken deur te zetten, als aan te tuigen, als te grazen te nemen. En daar hebben ze vaak helemaal niet eens opdracht voor. Nee. En die moffen die vonden dat best. Ja, met die moffen bedoel ik dan in dit geval de SD'ers, Groentman, Albrecht, Vocht en dat soort lui. Maar om even op de Riep waarom te komen, want dat was toen graag wit, of tenminste wel de meesten graag weten die het jaren. Die binnen, behalve Albrecht, de dag is ook weer ontsprong. Groentman, die ik zelf als jonkje nog wel herinner had, die had 20 jaar gekregen. Die is later naar Hamburg verhuizen. Die is inmiddels stoon. Maar die had zelfs tolwe gekregen. Dat is eerst 20 jaar eerst, maar die had zelfs tolwe gekregen, moet je je voorstellen. En dat we even aanzetten wat bijvoorbeeld die Gerben de Jong kregen had, die VWS. Die werd in geen enkele, maar in geen enkele vrouw. Dat simpele NSB-lid. Precies, Wassenaar. Hè? Nou, Vocht is echt de dans ontsprong. Vocht die had net alleen nog mij die hier in de riep, maar ik die treeën mij deersketten hier bij mijn naam. Ja, in 1944 doen we in de speakerstappen die Precies. ik gooit en daar ben ik willekeurige represailles. 2 maanden deersketten, dacht ik. Treeën. 3 maanden. Ja, de bedoelst de treeën fuseert. Fusieert, ja. Ja, de met treeën. Dirk de Vries, Sorn en Goudsmit. Ja, de correct. Jood. Ja. Ja. Nou, daar had Vocht zelf het genadeschot doen. Die mensen met niet voor een deersketten. En hij had ze toen een nijsten wel lijn. 24 uur had die mensen hier onder die klein. Dat soort bestialiteiten, die in worden met tolwie en feestnis en dan echt nog letter met een tredde eraf van gratie of VI heet dat toen, voorwaardelijke vrijheidstelling. Dan zeg ik, dat ben wij straffen die het eigenlijk een schande binnen voor uw Nederlandse rechtspleging. Ik vind dat helemaal geen recht. Dat is eigenlijk onrecht ten opzichte van de nijbesteden. Want die nijbesteden die binnen tot onhundeerd confronteren met het verlies van een man, van een vrouw, van een band enzovoort. Ja, Ja, toch? de Wierda's bijvoorbeeld, de familie Wierda's. Ja, Voor bijvoorbeeld. jou Zwan trekken we Treeën, van treien. treeën. Ja, treien bij de fusillade, maar ook nog een oornien in de Veensenis in Ljout, dacht ik. Nee, Mark nee. Wierda. Nee, er ben treeën stonden, treeënbroers. Goed, nou, dan kan ik me in verzinnen, maar goed, in Ja, treien die Zwan. treeënbroers. Ja. Treeën Die Zwan lezen is alle er- treeën begraven op de Erehof, want dat is zelfs in die documentaire om hier nog even film.
Ja, daar ben ik volledig mee eens. Dat zijn wanverhoudingen in de Nederlandse rechtspleging. Maar als dat boek van professor Belinfant in plaats van Bijltjesdag, dan komt dat ook vanuit wetenschappelijke kring een beetje aan de water. Die hele rechtspleging, die gaat op een verschrikkelijke manier faalt. Het symbool Musset moest daar. Daar wilde die Musset eigenlijk een onnozele dwaas weer. Wolgevaarlijk trouwens. Wat zei je? Wolgevaarlijk. Wolgevaarlijk, dat is iets anders. Maar ik vind Jan Maat Jordendij volgevaarlijker. Ja. Als diezelfde verhouding maakt, is maar goed, dat is persoonlijke interpretatie. Blok-Ziel moest ik daar, omdat de radiopraatjes verkondigd had, maar die had geen mensen daar maken. Maar dat waren symbolen van het systeem en die moesten dan tjene morgen, boven dat had die beide mannen ook de pech gewoon dat ze eigenlijk van de eerste winnen. Want wat later als toen in de tijd komt, wat minder executies. De laatste die het fusieert is dat wie Wilhelm Albrecht, die het hier in Ljouwt opereerd had, die het ook verantwoordelijk is voor de executie in Dokkum en ook tot op zekere hoogte van mijn naam en Dronriep. Ja. Maar van die hele groep is alleen nog Marcel Peskens, van zijn vierde gebied even nu te Holle, fusieerd in België. Emiel de Gent is ook fusieerd. Die is toch in Gent, deersketten, die wen ik in Gent. Die België in de volle rigoureuze. Fransen ook. Geen consideratie. En in Nederland, dat had ik niet zeg al een beetje omschreven. Daar stien dus ook weer wat geestelijke op die zijn. Ja, maar zullen wij niet die salvende handen zo over die zere hoofdjes van die mensen strijken. Terwijl dat er net één kleerstien had, echt net één van die nijbesteden. Want oorlog kunnen ze miljoen dij. We zijn op 20 april 1993 net hoe dit soort zaken, dat ze er nog altijd mee verrakselen dat de oerheid niks van hun dien had. Maar dat de oerheid wel kleerstien had van die orengroep. Wij oren worden, ze gaan het genoeg straffen. Ja. Want die mensen die leven nog. Een hele prachtige televisieversie dat we in januari bijvoorbeeld Bikker in Duitsland op spoort hebben. Ja, moet ik het straks nemen, maar die waren. Nou prima, dat doen we dat. Ja. Maar met die mensen van Dronriep op 2-3 man binnen op een geweldige Nederlandse manier zo haast ze door de mazen in de glipt. Ja. Door uw goede gunstigheid. Daar komt het zo'n beetje op del. Ja, dat is triest om te constateren. Ja, dat is een verschrikkelijk feit. We hebben een aantal gevallen aanhalen die het benamen in de uitsturing zo'n waterwijs binnen. Ik wil toch even over die werk praten, Jacques. Nee, het is die hobby. Zo mag ik het zeggen, want de best verslag je al bij het Fries Dagblad zo en die gaat nog verheerden, daar ik nog baan mee hebben. Klopt, ja. Maar dan hast op een bepaald moment dus kennelijk de conclusie luidt van ja, ik mag net alleen nog registreren, ik mag meer doen. Ja. Dan gist daarin heel vier. Door hij kreeg de naam Bikker vallen litten. Ja. We hebben daar bij de KRO in het programma Reporter wie dacht ik schenken. Ja. Hoe staan wij een camerateam van de KRO op een paar keer naar Duitsland om oorlogsmisdadiger Bikker te pakken te nemen. Ja, ik ben net op de sporen. Hè. En dan zag ik daar in die reportage. Dus is not redelijk ontspannen, maar ook hier is een blik in eigen. Dan sprutst die man on op stritten. Dat zie je in de reportage. Ja. En dan hier is iets van, en dan hakt hij en dan liet ik die net los. Is dat de kern van die streven op het heen? Ik ga ook een hele prudde van dit soort mensen eerst opbeld. Klaas Epskamp bijvoorbeeld. En die wen in Düsseldorf. En die belde ik op. En toen begon er in Duits te praten. En toen zei ik, nou, u spreekt met Jacques Kooistra. U bent een oud Amsterdammer. Ik denk dat u nog wel Nederlands kunt spreken. En toen antwoordde ik, zei, weet u wat u in de oorlog gedaan hebt? En toen had ik zijn vrouw. En die zei, hou op meteen kerel. Hou op, zeer snel. Dus meerde de henker op. En toen had ik hem een paar keer weer ombeld. Maar hij nam wel iedere keer op. Maar toen kwam dat rotwief er iedere keer voor. En toen dacht ik zal die kret zo lang achtervallen, dat is het misselijk van mij wist. Mijn oren worden, ik weet west toe wennest. En ik weet dat die geweten net helemaal skeen is. En ik zal ervoor zwaaien dat het nooit weer skeen wordt. Dat is de motivatie? Onder andere, ja. Omdat deze man de Duitse nationaliteit kreeg had, kan er nooit weer uitleverd worden. Nee. Die man is echt de dans ontsprong. Dan kiest dus als we het zien burger van de goedwillende Nederlandse samenleving nog een keer zeggen van
ik zal alsnog zwaaien dat je een verrekte minne aan de dijk krijgt. Dat is echt wat mij Adolf de Man, die had ik opbeld in het plakje Hegge, dat lijkt bij de Bodensee. Adolf de Man die kon heel slim praten, want hier krijgt een apoplexie gewoon, het is een soort beroerte. En daar had ik in Duits mee aan het praten mest en die man had nog Jimmy zijn dat er de spiet van hier. Ik ga Hendrik Melker, gewoon, die had hier in een bejaardentehuis in mijn naam. Die had ooit bij mij zitten de Google, oud-commandant landwacht, die wie een beetje verminkt doordat er een granaat in zijn lichaam had in een heup en in de ere, maar die is hier in mijn naam staan. Ik weet net dat de meesten dat weten, dus dan wist dat nog bij deze nek. Dat is een van de zeer weinigen die het eerlijk de zaak opbiecht had. Nou, zo ga ik wel meer gewoon. Ik ga Gerardus Wijmaar in Bad Schwartau gaan en die smeert de henker op. Die zei gewoon Jimmy van val dood vindt. Toen hebben we nog een paar oren gehad, maar ik zal die naam alleen maar vergeten, want dat zei de mensen misschien toch niks. Toen ben ik eens een keer opbeld door Bart Nijpels en Kees Overgouw van de KRO. En die zei, nou jij hebt toen die zaak Luitjens tot een goed einde weten te brengen. Want iedereen die weet stadion denkt wel dat mijn naam en Farie gewoon die Jacob Luitjens verbonden is. Wie zullen wij nou nog eens een keer opsporen? Nou, ik zei, wat had jij van, of wat hadden jullie van Bikker gedaan? Ze zei, nou wie is dat? Ik zei, dus het Bertus Bikker, geboren daar en daar enzovoort, die heeft dat en dat gedaan. Wat hier er niet trouwens? Die had onder andere meisken met deersketten mishandeld enzovoort in Kamp Erika in Ommen. Hè? Oké, ja. Nou, ze lijkt wel een goed idee. Ik zeg, ik heb zijn telefoonnummer, ik heb zijn adres. In Steinbroekstraße 77. Dan moeten we jou maar mee hebben in Duitsland. Nou, ik zei, vind ik best. Ik zei, ik denk dat mijn vrouw het ook wel best vindt. En toen ben we 2 dagen in Duitsland geweest. We hebben de eerste dag zijn adres opzocht. Toen hebben we op een snene middag tot ongeveer de Jannes 11:08 in een geblindeerde auto post in een omjouwing van zijn huis, maar hier kwam net. Toen ben we naar het hotel te rijden en door een maand witte betiet ben we weer aan het posten, maar toen hebben we de auto net meer blindeerd, want dat voelde eigenlijk toen al een beetje op. Op een bepaald moment, een bepaald stuit, kwam men naar boeten. De hele ploeg die sprong eruit. En dat kon iedereen niet zien. Doof erop. Ja, dat klopt. Ik zei, dat is hem. Want ik herkende hem, we hier namelijk foto's bij ons. Toen ben we eruit sprong en het hele merkwaardige feit die zich voor, dat we alle zijn, wat een schoft moet je die kop zien. Hebben die vent hier een verschrikkelijke, vrede, brute uitstraling. Hè? Toen ging hij naar zijn garage. Ja. En dat was misschien ook wel jongen. Toen had ik hem vragen, kunt u nog Nederlands spreken? En toen roepte Jimmy, hou op, rot op. Dat vond ik echt zo typisch, dus het ene in het Duits. Ik zei, dus je kunt nog wel Nederlands spreken. Dat is alleen jammer dat dat stukje voortgegaan is. En toen had er op mijn sleen. De kist echt nog zien dat ik mijn holle een liets beetje veromloop. Alleen dat hele beeldcomplex, dat is jammer genoeg net uitgestuurd. Maar goed, de man die er van trok ging en die sloot Bart Nijpels en mij op achter het hek. Ben we nou over het hek en hij sprong achter hem aan. Toen hebben we met een vaart van 120 tot 140 kilometer hem achtervolgd. Dwars er al hagen in, maar we rekenen hem kwijt, want die vent hier een BMW, die reed bij 160. Dwars er alles in. Dat we hier een ongeluk kregen, dat is echt een godswonder. Toen hebben we een keer of 2 die is probeert hem weer op te vangen, dat is misleren. En de Jannes, of de midjes eigenlijk, fjouwe roeren, toen troffen we hem. En toen zei hij, wij gaan niet eerder hier vandaan dan dat we met hem gesproken hebben. En toen wou hij dus net binnenleden. En hij wou helemaal niet net binnen. Want hij zei wel dat hij mijn naam in het koe, maar later kwam hij op een wetter dat hij mij wel kent hier. Toen ben we met een truc alsnog binnenkwam. Ik zei tegen Bart Nijpels, jij gaat naar een telefoonzaal, belt die vent op en zegt, morgen komt jouw kop op alle Duitse televisiestations. Jouw naam wordt voor alle radiostations genoemd en je komt in alle kranten van Duitsland te staan en het gaat ook naar Nederland. En dat is verzwicht. Dus het weer eigenlijk een zwieren chantagevorm. Hè? Dat is het zeker, ja. Ja, dat wie ik bad trouwens, maar wie woonde hem als je dat echt zien hier door, wie weer nooit voortgaan. Hè? En Yale speelde daar helemaal geen rol. De KRO die kwakte er behoorlijk wat je aan.
Toen woedde er maar 1 man binnen. Hè. Ik geen cameraman, ik geen geluidstechnicus en mij helemaal niet. En Bart Nijpels woedde er ook niet binnen. Op laatst toen is Ron van der Lucht de cameraman meegegaan en Kees Overgouw. En toen hebben we 1 uur en 24 minuten een gesprek met hem opgenomen. Dat had ik helemaal schoon trouwens. Want in het hotel hebben we met z'n 4 een gewone rondedans maken. Ja, maar dat weer een geweldige belibbenis al in er. Dat staat dicht bij San Vieserijks eerst. En nog zo'n agressieve, onvoorstelbare, brutale vent. En die is het zijste op het moment dat gilde voor ons alle 4, maar ik denk van mij wat in sterkere mate. Toen kwam eigenlijk het vuur wat uit de eigen zitten van vuile rotboef. Dat weer dus, hè? Wie dat duidelijk te Ja, zien? dat weer Ja, dus, nou, die intentie had ik op dat moment. Ik hoor zo van vuile rotboef. Nou hebben we jou te grazen en jij gaat nu voor de bijl. Dat is eigenlijk mijn eerlijke oortjoging op dat moment geweest. Van, ik ben echt nog in staat om die op te knopen. Als engel der wraken. Hoewel ik helemaal net agressief van nature ben, absoluut net. Maar ik denk dat ik in mijn achterholen eigenlijk alle slachtoffers en alle nijbesteden achter me onstuwd kreeg om die vent nog eens een keer goed van de schijnwerpers te krijgen. Ja. Mijn oren werden nou pure wraakzucht. Pure wraakzucht. Ja, daar komt het wel op. Dat zei eerlijk ben ik wel. De naam Luitjens is ook vallen. Daar heeft al nogal het in door, maar dat daar van Dwan had. Ja, dat is denk ik inderdaad genoegzaam bekend. We kennen echt net, wat ook enkel doffe oorloeren, net alles weer spitten. Oh, dan kist je wat zien door mijn Jawel. Ja. Is voor mij geen bezwier, maar misschien komen we er zo van om. Maar ik wil toch even maar die hebben over die zaak Luitjens. Daar bist mij dat verhaal op televisie west, Ja. met name de RVU-documentaire, die dus een paar weken geleden uitgestuurd is, die stieren al weer al sterker jochten op de zaak Luitjens. Ja. Dan verschijnen er stikken in de kranten van de zogenaamde Groninger Groep. En die Groninger Groep zei, ik zal het even niet lezen, want ik begreep dat die verdedigd wordt. Maar die zei van ja, wat die koers daar nog wel bij iemand, daar klopt het helemaal niks van. Wij wisten al volle jaar dat Luitjens daar weer. We hebben het trooi aan justitie. Hij geeft maar de ere strikken. Hij liet hem zijn kop gek maken terug. Het feit dat hij nogal wat aandacht van de media krijgt. Hij neemt hemzelf de Simon Wiesenthal. Kortom, wat leutert die man, dit doogt net. En dan moet je reageren. Ja, dat kan ik je wel even heel gaan vertellen. Dit is een tackle geweest van een collega van mij, die in die Luitjens Jender opspoord had. En dat wist ik ook wel. Die Groningen groep, daar had ik hier alles van jet. Maar onafhankelijk van mij, hier, deze groep die bestaat uit 3 mensen, ik dossiers in handen krijgen. En ik ga met die man praat, die zich van der Velde neemt, ik weet dus geen echte naam. Ik ga met hem lunchen in het Oranje Hotel. Die hier schitterend materiaal wat ik net koe. Had ik eerlijk zijn, ik heb 2 fotokopieën van hem gekregen. Maar hier weer erover vallen dat een aantal mensen, dat wie bijvoorbeeld Klaas Epskamp, en ik meende ik van de man, dat hij die jeder opspoort. Ik zei best man, ik ken best. Ja, hij zegt maar, ik ben mij een boek aan het schrijven. En nog valt dat een beetje in het wetter, omdat deze namen ik in de kranten staan. Nou, ik zei dan, lees mijn naam maar achterwege. Dan zei ze, dus opspoort, daar ben ik heel makkelijk in. Want die man, die had zich echt eerlijk opspoord. En die had ze trouwen aan justitie. Zonder dat ik het wist, maar daar ben ik later achter kan. Want ik jou niks trouwen aan justitie. Omdat de officier Brilman mij als tipjouwer broeken wil. En daar pas ik voor. Ik ben net een verrierder of een verlengstuk van justitie. Maar dan zie je het later nog een andere collega die het vroeger bij Radio Noord werkt had. En die het nu adjunct haatredacteur van de Drentse Courant is. Die het net zette koe dat hij in Jantje, dan mag ik even nadenken, ik geloof van Jantje 69 Luitjens al eens een keer interviewd hier van Radio Noord. Dat werkte toen. En dat Jelte Mulder en ik hem in Jantje 81 of zo heen. Dus ik zei, nou beste man, dat zal best. Maar wij hebben in elk geval ervoor gezorgd dat de Canadese autoriteiten zich hiermee gingen bemoeien. Ik kon er net helemaal zaten, een radstukjes kreun. Het is al linnig verschijnd in de Drentse Courant
en in het Fries Dagblad. En de rest van de pers had er helemaal geen aandacht aan schonken. Waarom heeft u gerekend het Fries Dagblad er aandacht aan Ja, geschonken? Want dat is niet werkjouwer. ja, dat zal ik direct even vertellen. De chef van de provinciechef, die wie er op dat moment net en die had letters zijn, dit hadden wij nooit moeten opnemen, want dit zijn gemene aantijgingen. Ik heb Oran Vreed, mijn collega van de Drentse Courant praat, en die zei, nou, de man die jou dit geflikt heeft, die heeft gezegd, ik kon hem niet klein krijgen, want hij had te veel materiaal. Dus het is gewoon een probeersel geweest om meer eigenlijk een beetje van het voortstuk over te steken. Ja. Dat is misleiden. Ik moet toch nemen, omdat, maar omdat dat je dus vind een ik bepaalde zeer soort... correct. Binnen dit circuit dus, Ja. kan ik echt nog een stuk roddel in Ja, achterklap hebben. ik vond het, ik moet je heel eerlijk zeggen, ik ken iedereen die ook in eigen zijn en ik smiet mijn reputatie van 40, 50 jaar net verdienen door, dan maak ik het evenzees een lulverhaal oerboord. Duidelijk. Maar het is wel correct als het even aanhouden. Ja. Waarom nou die werk? Want ik ken het net overnemen als die werk. Ja, is het trouwens een obsessie? Oh nee. Het klinkt heel gek, maar ik kan zo makkelijk afstand nemen. Hè. Maar morgens dan ben ik betijd wekker. Ik loop de sportkleding aan, waar als geen waar. Ik ren een aantal kilometers, ik kom waarom, ik douche. Ik zie in mijn werkkleer van de rechtbank. En dan begin ik om mijn archief. Om een uur of je wacht een kwartier vragen, dan roep ik mijn vrouw. En dan zit de koffie en alles al wel klaar. Ik ga met de boppeta, ze brengt me naar de rechtbank, of ik ren naar de rechtbank, dat hing het even van het waar af, en dan ben ik alles vergeten. Ja. Dus ik ken heel makkelijk afstand van Want Jacques, het is een netwerk dat die toch mensen in dank aangenomen wordt. Toch een bepaald aantal mensen wel, Ja. maar toch een heel groot mensen echt net. En die ben misschien wel gevaarlijk. Want die vrouw bij Gleeks is een peerke van een diek in. Ja. Dat is dan, het duidelijk maar niet werk te maken natuurlijk. Ja, dat is meestal kam als ik voor de radio was hier, of wat ik voor de televisie was hier, of in de krant stier. Met een verhaal, want ik ga alle kranten van Nederland hebben, praktisch ook alle tijdschriften, behalve de Volkskrant. Dus heel merkwaardig, dat had niks met achtergrond te maken, maar het is een stom tafel. Ja. Iedereen die meende altijd dat het uit de kringen van de voormalige SS kwam. En dat is net zo. Dat leeuw ik net, Bob, dat binnen die mensen net, al hoe gek dat hij klinkt. Maar dat kan meer uit de hoek van de neonazis, de neofascisten. Die het tochten van die vent, die zullen we wel eens even uitroeien. Maar hier en daar zit natuurlijk wel een fanatieke oud-SS'er achter. He, die zit achter deze groepering, dat is bekend. He, Hofman bijvoorbeeld uit Amsterdam. En de weduwe werd ik trouwens al een paar keer mee praten, mevrouw Rost Rost van van Tonningen. Juist, ja. Werd ik geweldige goede gesprekken mee gehad. Meneer Zimmerman en meneer Seilemaker. Dat is, meneer Seilemaker, dat is de vrouw van mevrouw Rost van Tonningen. Die soort figuren, die stimuleren je dat wel. Dat figuren, like zijn mijn persoon, eigenlijk beter elimineerd worden kunnen. En hoe kan dat nou het beste? Dan door intimidatie. Ja, maar hoe vier soort geen kennen, denk je? Nou, als je, mijn vrouw en ik gaan u dat wel eens afvragen, en dat is in die televisieuitzending ik wel naar voren kwam. Op een stuit dan zeist dit kind niet meer. Maar als er een tijjuist betjuttert, dat is toe boegst van geweld. Voor bedreiging en voor intimidatie. Ik altijd zijn, ik doe me nou best op te stellen, alleen het is een koegel kan ik het herinneren. Als mensen van plan binnen met dan te koegelen, nou dan doen ze dat maar. Want daar kan ik me net zien verweren. Dan zei ik zelf een meteor, maar dat is al te laat. Het eerste schot moest zelf lossen. Dus ook dat ik roen in een vrouw dat mensen die zich ergens zien verzetten, gewoon delkoeld worden. Nou ja, zo wat, dat het mijn tijd is, dan is het mijn tijd. Dat kan ik niet met je verzetten. Dus op basis daarvan zei ik al, nou gaan er maar gewoon mee terug. Want als er toch zo'n idioot is die meent dat hij mijn vrouw beroven moet van haar kerel, nou ja, dan heb ik gewoon pech, want dan ben ik een slachtoffer van een ons systeem. Man. Ja. En wat ik zelf altijd bestreden heb. Want dan zie ik het gevaar
ik wel op, hè. Als ik bijvoorbeeld zag, dat is al bij inkomsten komt in Duitsland van eenmalige SS'ers, om het maar eens in het Duits te zeggen, de Ja. voormalige SS'ers. Ja. Ja, dan ga je toch het half van de leeuw in. Ja, dat is nog dus aan, maar dat heb ik een aantal jaren dienen. Maar dan zei ik nooit tegen mijn vrouw, ik heen gaan. Ik zei altijd dat ik voor de baasvoort moest. Ik zei net voor de krant, ik zei altijd maar even voor de baasvoort. En omdat het gebruikelijk is dat journalisten echt in het buitenland gaan, hè, en dat is dat zeer aannemelijk. En zij hier ik nooit toen in de gaten dat ik dan undercover ga. En dat voor de mensen die niet weten wat het is, dan bestuurt dat dat is eigenlijk die in het half van de leeuw bejuist om informatie op te doen. Of dat is probeert zoveel gegevens te verzamelen, dat is daar iets oors mee doen kist. Nou, dat had ik op een hele grote plakken in Duitsland dienen. In de eerste plak om te zien en te vernemen wat de mensen uitspoken. Misschien zie je er nog eens een keer in bij die ik eigenlijk in mijn eigen archief helemaal volmaakt heb. En in de tweede plak om informatie over groeperingen met ze bij heen. Of wat ze bij jet heen in de oorlog bijvoorbeeld. Tussen die oud-SS'ers, daar zitten, die krijgt ik al zei, altijd wel een paar figuren die het nog sympathiseren met die neo-nazisten en die fascisten. Dat is ook bijvoorbeeld heel sterk in Beieren. Maar dat is ook het ek in Wilhelmshaven werd ik west daar en in Verden bij Bremen. En Osnabrück had ik van die groeperingen. En Hannover. Dus ik wil precies weten wat daar wie. Nou, justitie die dat net. Politieke partijen dienen dat net. Ja, ik denk als net dienen door, dan komt ik nooit wat te weten. En dan haast dat mensen zeggen echt er wat voor inzetten moeten. Dienen doet het voor het voetballen en door doet het voor het kerken. Nou, ik ga het hier verdienen. Ja, onder het motto een vliegende kraai. Ja, Vangt nog eens een wat, vliegende kraai vangt altijd wat. hè? Ja. Maar dan zit bij die bijeenkomsten. Ja. Daar is het toch gelijk, daar is het toch iets, ik moet zeggen. Mensen shot toch direct van, ja, dit is net hier van ons. Ja, hoe het algemeen dan, wie dat ik was zei, ik ben meestal de jongste en ik ga altijd zijn dat ik vroeger bij de Hitlerjugend was hier. Als wijlen mijn heid dat in zijn graaf hadden, dan kwam er nog voorheen en de jongen me nog eens kop en ik had een geweldige toleranteheid van die ik maar één keer in mijn leven doorgezien heb. En dat werkt in de oorlog. Maar ja, wat was er op zo'n moment? Hè? Wat is die doelstelling? En toen moest het uitgaan van ja, die gedrevenheid om dat te doen. En als die mensen dan zijn van Hitlerjugend, hij zei ja, ik was met 12 jaar bij de Hitlerjugend. En ik heb dit gedaan, ik heb dat gedaan. Ja, dan moest ik eigenlijk maar liegen om best wel, want dat weet in feite. En want ik zie het mijn hele aankomst en mijn opleiding en nou mijn eigen romte zie ik op een grandioze manier te vernachelen. Want soms dan balde ik wel eens van mezelf. Dat Kan je ik me voorstellen, ja. ja. Maar dat komt er net aan. Ik moest als het ware chantage op mijn eigen persoonlijkheid bedrijven. Nou, dan joeg ik een glasje bier en achter kwam altijd wel wat alleenstaande man bij zitten. En nou, dan moest ik wat over die Hitlerjugend vertellen. Dan had in heel Nederland nooit een Hitlerjugend bestaan. Die alleen een nationale jeugdstellen, maar dat hielden ze net in de gaten. Maar, ja, in Duitsland spelen dat wel een grote rol. En dan begon ze te vertellen. En dan vroeg ik wat ze west hier, wat ze vochten hier. En daar ging ik een heel grote vermengten bij. Die gingen maar in een erem of een steek van een voertuig of in een eeg. Ik neem maar iets. En dan vroeg ik hoe het algemeen, als ik in Narva vochten hier, nou in Kiev. Want in Narva ben al wat Nederlanders sneu, want ik denk dat weet ik echt wat daar oorlogsmisdaden pleegt binnen, wist wel. En Sadwan kwam ik gewoon heel veel informatie over het SS Panzergrenadierregiment 48 en 49, generaal Seifert en de Ruiter. En daar voelde wel eens een Nederlandse naam, maar het algemeen hier ze net met die Nederlanders vochten. Ik ben er een peertje kwam. Want dan ben ik die ome Joop Sopa toen op het spoor kwam. Die het ek bij mij alles opbiecht had en jullie fascineerde. Daar ging een schitterend verhaal van maken, trouwens. Maar als toen, die zo krijgt, bij de kachel zitten bleef.
als de blijft een beetje achter in een kopje thee zitten, dan komt niks te bieden. Douw leest, krijgt het zelfs keurig thuisbezwaard, het leidt Ja. je van mij. Een blad der vrijwillige, dat is een blad voor oud-SS, hè? Dat klopt, ja. Dat Ja. ik ga ze van 1952, ik ga ze alle jaar. Bist een paar meneer. Daar hebben ze dus echt die bijeenkomst niet verzeld. Daar heb ik de bijeenkomst nu. En daar staan aan de overlijdensadvertenties Ja. in. Wir trouwen om onze kameraden. Ja. Nou, dat staan ze al hier. Ik zal er een van hebben. Dat is wel heel curieus. Gunther Hiller. Bijna op 1924. Verstaan op 27 januari 93. En dan staat die Rottenführer der eenmalige Waffen-SS. Ja. Dus dit zelfs een Nederlandse naam bij Frans van der Meul. Ja, en dit blad komt nog uit, hè? Dat komt Want- nog want uit. Ik Ja, heb dat hier is, in april 23 van. dat is legaal in Duitsland. Ja. En het is een keurig verzwarkt blad. Als dat journalistiek besjokst, dan is dat een vakblad van de eerste orde. Het is een kwaliteitsblad. Maar dit jouwt je toch te denken dan? Hè, dan? Als Ja, maar dat was want toch wij een hele lezen wel eens prik, een hè? linkje tussen doe en no. Ja. Fascisme doe, fascisme Ja. no. Maar dit is toch Ja. pure fascistische lectuur? Ja, dat is het ook. Maar ik broek het functioneel, hè? Ja, Eh, ik schuldig je daar net Nee, van nee, fascisme nee, dat natuurlijk begreep ik. best, Nee, maar dat betrekt het niet komen. Maar ik begreep die wel. Maar natuurlijk. Maar ik haal hier zoveel informatie uit. Hè. Ik had er bijvoorbeeld ook uithalen dat Aalsen Hofstra, die kwam oorspronkelijk uit Jensen mee en die wennen in, mag ik even net denk ik, in Hamburg. Dat die in 1991 verstoren is. Ja. En die stier altijd op de list van het ministerie van Justitie. Dus die koek echt weer aanvieren. Hè? En daar hebben we wel meer die op staan. ik wil nog één ding onroeren. We hebben het er al een beetje over gehoord. Maar dat is toch dat motief. Hè? Ik kom wat in die verhaal zit. Is wraak. Toch Dat wraak. zit er van een pad in, ja. Vereffening van een schuld. Uitname van de nabestaan. Absoluut. Meer motieven? Nou, ik denk dat dat eigenlijk de beide grootste moten binnen waarom ik het in heb. Ja. Want elke dag, en dan had het nog krijgt zo'n een stapeltje brieven weg, komen er uit het hele land brieven van nijbesteden die de oerheid verwieten dat ze laks verstaan, dat ze te kwadsketten binnen. En ik ga hier ook een brief bij me. U bent mijn laatste hoop. Dat is deze brief. U Ja. bent mijn laatste hoop. Dan kiest de tranen van in de eigen als dat luistert. Dat deze mensen informatie bij het Riot vregen of bij justitie. En dat justitie het net weet en het Riot net weet. En dan denk ik, waarom weet ik het wel? Of net in alle gevallen, maar in de meeste gevallen wel. Of deze instituten dwarren het net te zeggen. En die wil die nijbesteden sparren. Mhm. Ik zeg ook vaak, ik moet u heel iets schokkends vertellen. En u moet mij later niet beschuldigen dat ik u dat schokkende nieuws heb verteld als boodschapper. Nee, Nou, dan gaan de meesten mee akkoord. En als ik dan zijn familie helpen heb, of een widow, of een dochter, of een zoon, dan zeg ik, nou, dan ga ik nog ten opzichte van de maatschappij iets dienen. Want nogmaals, ik had nooit van mijn eigen glorie dienen. Ik hoef ook nog een standbeeld en ik hoef ook net nog een onderscheiding daarvoor. Maar als mijn vrouw me net de gelegenheid doen hier om dit al te doen, hier ik het ook nog doen kan. Maar nogmaals, die nijbesteden, die staan er bij mij voorop. Onder het motto, een vliegende kraai. Ja, Vaak ja. altijd wat. Ja. We zeggen op deze uitsturing waarom in dichtvorm. Vergeet het niet. Vergeet geen enkele daad van willekeur, van wets- en rechtsverkrachting. Vergeet het niet. Het schunnige verraad van land en volk. Uw hoon en uw verachting treft dubbel straks de vuige onverlaat, die samenspande met de nazibeulen. Vergeet het niet. Als straks ons uren slaat en wij vertrappen al die met de vijand heulen. Hun lot, o volk, ligt in uw wrekende hand. Vaag uit hun naam. In het vrije Nederland is er geen plaats voor Mussert en zijn bende. O nader dag, waarop de tijd zich wende, en Kruid en Mussert, die ons land verderven, zich krommen onder onze laars en sterven.